Het is die 27 mei, de dag dat. De eeuwige uitverkeer on bandenlijn wordt. Vriezende kuiers kwamen weer massaal onloeken. En in Bient alleen betaal je voor de krantenartikels die het wel lezen. Goejoen en welkom bij Bient. Ja, met de oude en de nieuwe beeldiek. De status van beschermen dwarpsgezicht krijgen of net. Die vragen die onderzoeken wij hier deze week in Bient. Onder langst bewennen diek van Nederland ben je een soort kunstenaars. En dat doen ze maar een heel soort leefde. Vanaf dag 1 waren Wim en ik verliefd op het beeld. En dat is altijd zo gebleven, dat is ook nooit veranderd. Het wordt hier eerst zo warm dat wij ons eigen wien verbouwen kunnen. Alleen die wienraken moet wel goed omheen. Want anders, in de toekomst krijgen we zulke extreme rijbuien dat de boel geregeld onderstroept. De komende zondag hier zal het waarbeeld drastisch verrooien, zo verzeidt het KNMI. Warme en wierte winters en hitte en droege simmers. En de kans dat de Alverstede toch teruggeeft is nevens het KNMI nog maar 2%. Aan tafel waren Piet Paulusma en Aaltje Rispens van het wetenschap. Welkom beiden. Piet, even de proef op persoon, want we hebben vannacht, juist de nacht, een mooie vatpreuken gekregen van, denk ik, wat u te wachten staat. Zou je maar horen? Vol dan. Oké, ik zit nu op 30. Ja, de kist. Millimeter. Ja, hoor maar. Dit? Hoor maar. Ja, dat is maximaal. Met in Friesland. Dit wie juster. Dat wie van de morgen aftappen, ja. Van de morgen Om 24 uur. En Ongelooflijk. doe ik begon. Ik smiet weer waarom, hè? Ja, doe ik begon met waar. In de buien van 30 mm. En dat vond dan heel soort. Dat is dit dus. Ja. Nee, dat is dit. Dus dan komt het hier ergens uit. Ja, inderdaad. Ja. En we hebben de Aron jaren buienhond of buienperiode maar 100 mm. Dus dan is juist dat het zo'n 84 enorm verloren is. Wat is er onderhoorn? Want dat is de centrale vraag die ik in beide even voorlezen wil. Wat is er onderhoorn met het klimaat? En ik vooral, wat steeds die fascisings van de KNMI? Moeten wij dat leuwen? Is het code rood, om in de termen te leuwen? Ja, als de mij luidt wat er onderhoorn is, vernemen we al jaren. En het wetenschap kan er zelf wel op aan. Dus, maar we vernemen al jaren dat die buien zwitter worden, wolkentop, meer volume, dus meer wetter. En dat komt terug de opwarming. Als de oude jaren beslist, de top 10 van de warmste jaren, zitten al je van 90 rond de nou. Nou, dat zou iets hoe de opwarming zoent aan 80 rond de nou. Maar dat is bekend. Nou even naar de fascising. Want ze zeggen het, we treien hele graad warmer. En de zeespiegel die gaat maar 80 centimeter tot omheen. En ze zeggen dat er 12% komen is op een halve stad, toch? Dus die krijgen we het mee. Ben ik het net niet eens. Ik ben het eens met de conclusie, er is opwarming. Ik ben het eens met de conclusie dat die zeespiegel omheen gaat. Maar ik denk dat het trager gaat dan wat ze nog aanjouwen. En wat is er in het rapport met mijn naam? Dat is de zinnenactiviteit die uit een trog leger is. En die is nog leger dan gewoon. We weten net hoe de golfstromen erop reageren, warme koude golfstromen. En dat kan al die invloed hebben. Dus ik denk dat we nog altijd al besteden toch gaan krijgen. En hoe denk je hem erop bij het wetenschap? Want je hier van de morgen wel even pittig, hè? Hoogland gemalen om. Wij hebben van de morgen het Hoogland gemaal omzetten. We hier wel Rijn verwachten, maar uiteindelijk meer dan nou vallen is. Dat is toch altijd in deze periode met onwaarsbuien dat je net precies weet waar komt dat te lonen en in welke hoeveelheden. En als het dan het bord waait, dan blozen ze hingen en erin zitten plekken leeg met alle effecten daarvan. Dus daar, dankzij de waarsverslissingen weten we wat er ongeveer omkomt. Maar waar precies en hoe volle, de ene keer valt het aan, de andere keer valt het af. Ja, we zeggen nou wat er gebeurt hè, op de beelden. Dit binnen hoe de stroepte landerijen. Ja, de beelden heel tijd, we zeggen het heel tijd vaker. Hè? Nou ja, het is toch vaak dat er in korte tijd meer wetter valt. Dat is in de oude KNMI-verslissingen is dat ik onjoen. Wij ben ik bezig met beleid toch die wetterberging te vergrutsen. Want het wetter is net direct bij het gemaal. Dat heeft zijn tijd nodig. Dat het houdt in dat die sletten erom genoeg wezen moet om het wetter op te vangen. En dan is altijd de discussie van, met alle sletten altijd zo breed wezen dat we die clusterbui van meer dan 100 mm opvangen kunnen. En dan zien we op een gegeven moment we moeten vanuit gaan. Er worden normen die voor bepaald. En zo'n extreme clusterbui, dat is dan een hegere dan waar we de normen voor hebben. En we er toch vanuit gaan dat we zo nou en dan toch deze situatie dan moeten we gewoon dan maar accepteren.
Nou ja, goed, accepteren. Maar ik bedoel, oors met die wettergangen 3 keer zo breed worden om ja, dat al mag het dan wetter in de sleer te komen. De vraag is of dat verantwoord is. Want ik bedoel, het is over het algemeen groen. En moet ik de overweging maken van welke skeer treedt erop ten opzichte van. En met elkaar bepalen we dat wat de normen binnen en wat wij verantwoord vinden om te doen. Ja, je heeft nou eigenlijk al een beetje hoe de oplossing. Daar wil ik aanstaan nog even mooi in het Piet, ik wil eventjes zien naar een reportage. Die hebben wij zien in Lien Makker bij Omroep Friesland. Dat is een oud aardrijkskundeleraar Jonkhoff. Die man die wennen in Drachten is verhuisd in Appelskeer omdat hij dacht, ja, die komt net goed. Die zegt het al, die zegt het werk al dreunen steeds maar. Dit zou hij zien in Lien. Klimaatveranderingen die leiden tot, waarschijnlijk, als het zo doorgaat, tot een natuurramp van ongekende omvang. En er wordt niet op gereageerd of er wordt verkeerd op gereageerd. Hoe bedoel je dat? Ik bedoel ermee dat ten gevolge van de opwarming, dus het versterkte broeikaseffect, dat daardoor de zeespiegel veel en veel sterker zal stijgen dan iedereen verwacht. Dat er veel en veel meer extreem weer gaat komen over de hele wereld en dat het aantal natuurrampen daardoor dus steeds verder gaat toenemen. Wij liggen dus helemaal ongunstig, want wij liggen aan de monding van 2 redelijk grote rivieren. Het water komt langs de rivieren hier zo naar het laagste punt, dat is hier in de delta. Omgekeerd komt het van zee hier natuurlijk vooral binnen. Hier verzamelt zich een heleboel water en dat spreidt zich dan uit hierheen, hierheen, hierheen en hierheen. Friesland bestaat voor 20% uit de meren. Dat betekent dat er een behoorlijk grote wateropvangcapaciteit is, waardoor Friesland in een zekere zin het voordeel is. Maar Friesland is niet veilig genoeg, want Friesland ligt ook voor een groot gedeelte, vooral in de omgeving van Sneek, 2 à 3 meter onder de zeespiegel. En mijn grote vrees is, wanneer de temperatuur, zoals het IPCC zegt, met 1,4 tot 5,8 graden stijgt, en dan ga ik maar uit van het gemiddelde van 3,6, dan betekent het dat die zeespiegelrijzing veel en veel hoger is dan Rijkswaterstaat beweert. Dat zou nou maar 20 centimeter zijn en dan komt er nog 25 centimeter bodemdaling bij. Dat is veel meer, dat is volgens mij, en er zijn goede argumenten voor, minstens 6 meter en dan op vrij korte termijn. Piet, doet we dit uitsturen zo een heel soort mensen naar die man die doog net. Die keert van Dracht naar Appelskeer omdat hij benauwd is dat het al in roende stroept. Hoe concreet is het nou, met de kennis van nou? Nou, hoe concreet is het? Hetzelfde wat we van de toch al zeggen. De buien willen zwitten. We krijgen meer, toch meer oerles, toch het waar. Het wordt extremer hoe de hele brood. En dat just nog ik. Maar ik ben nog net zo vier te zeggen van, jongens, alles stroept onder. Die zeespiegelkin die gaat natuurlijk omheen. Alleen de vraag is in welk tempo. Het rapport, het aannames, hier is die temperatuur wat stabieler blijven als wat het rapport, een eerder rapport van de ICCP of ICPP onjoeg. Ja, dan mag je toch even afvragen van hoe komt het met de aannames. Maar dat er extreme komen en dat we. Maar die trein een hele graad erbij in het, 2080? Ja, dat zou samen kennen. Ik heb ooit een stuk maken van de klimaatconferentie van 2000 die in elkaar Hofstee. En we kwamen tot de conclusie dat het rapport wat er toen al 204 graden onder mei 2040 de 2 graden helpen. Maar daarna moeten we afwachten wat de effecten worden. Een beetje positief, want zo is het eigenlijk vlakt het wat aan, hè? Vanaf 2004. Het vlakt op dit moment wat aan. Het is al een periode aan het afvlakken, de opwarming op zich. Maar dat wil net zeggen dat we de extreme kwijt binnen. En bij extreme je hebt koud, je hebt warmte, dus de koude perioden kunnen nog altijd komen. Ik wil even maar Joosje naar een kaartje dat wij voen hebben. Dat is makkelijk. Ja. Zelfs omdat het wetenschap er wat van weet. De risicogebieden. Ik kan misschien even vastzetten. Dat binnen de gebieden die het onderstroepen als het misgaat. Dit is een oorkaartje, maar dit binnen de dieken die het nog net helemaal op waarde binnen. Maar je moet er nou flink onderslag, denk ik. Nou, net flinker onderslag, maar we hebben natuurlijk de meest veilige delta van de wereld. Ik denk dat het goed is om dat te onderkennen. Dit is het plaatsje wat ik bedoel. Dit is dat donkerblauwe. Dit is wat er op al die streepjes, dat binnen plakken weer dan inundaties, dat de dik erop brekt en wat er dan gebeurt als de zee vrij spul krijgt in Friesland. Nou, ik denk dat het goed is om te zien van, hoeveel wetter stiet er dan? Piet, wij zijn niet net goed. Wij moeten de zwemvliezen om. Nou, ik denk het rustig pad al iemand een appelskeer. Ja. Nee, maar goed, maar ik bedoel, de vraag is, je 3 meter komt, dan is er wat oors aan de hand dan dat je 50 centimeter tot een meter hebt. Maar waarom zouden het kennen?
Het is al extreem, 80 centimeter. Dat is nogal wat. Nee, maar dit is de meest sombere scenario wat alles brengt. En ik denk dat het goed is om te zien van welke hichte waan je en wat is de impact dan in die regio. De dieken worden ontworpen op normen die 50 jaar vooruit zeggen. Daarom is het ook heel goed dat die klimaatscenario's het in het licht houden worden. Want dan kunnen wij die nieuwe informatie weer meenemen in de nieuwe ontwerpnormen. En dat oorkaartje joeg het beeld van een aantal dieken die voldoen net. Dus de normen word ik zwidder, want de krachten van de zeebegrutter en daarmee ben steenbestrating die eerder online nou wat onder de zwakkere kant. Maar daarmee is de dik nog steeds heeg genoeg. Maar ben wij veilig? Dat is de vraag die ik stellen wil. Ben wij veilig en hoe lang ben wij nog veilig in Friesland? Dat is lastig om dat exact te voorspellen, maar wij zijn de meest veilige. Ja, maar zeggen ze ja. Ja, maar ik bedoel, het waar is baas. Wij denken altijd dat wij alles meidje kennen. En ik denk dat dat net zo is. Maar wij doen met de huidige kennis alle inspanningen om juist zo veilig mogelijk te wezen. Maar zeg nooit nooit. Want het waar bepaalt. En dat alle dingen bij elkaar komen, het meest extreme. Ja. Nou, dan weet je het. Nou. Maar ik bedoel, wij zijn het meest veilig. En ik de dieken die auto's ben nog steeds veilig. Want ze zijn goed op hichten. En het is vooral met de nieuwe kennis dat er weer wat om gebeuren moet. Nou Piet, en hoe dan zwem ik onder de data. Dat is prima. Nee, hoe is kocht? Ja. Dat ik heb wel op het zolder zitten. Tegen dank voor uw les. Piet, bedankt. En tot gauw, hè? Tot gauw. Ja, die mooi. Okay. Ja, we hebben het weer hoe de dieken, de oude en de nieuwe beelddieken, daar hebben we het over. Maar een achterloop van 3000 kantenmeter. Maar dat nou de status van beschermen dwarpsgezicht krijgen of net? Dat is de vraag. En voor de tweede keer bestieken Den Haag om die status erop te krijgen. Het gebied is karakteristiek en van cultuurhistorisch belang. Onder die ben ik een soort kunstnis en die hebben haar draai daarvoor. En die vielen de leefde voor dat stukje beeld. Likas Lucie de Bleekoor. Ze gingen in Harlingen even wat eten en dan kwamen ze hier naartoe. We zijn met de auto. We zijn geen fietsgasten. Lucie de Bleekoer is een van de kunstenaars die uit het westen van het land in de jaren 70 naar de Audi kwam is. Die was een soort kunstenaars in die tijd. Doet haar eerste man Wim Verstoor is zijn bed een brachtje begonnen. Wim is overleden 3 jaar geleden. En ik dacht, ja, wat moet ik met 2 huiskamers? En aangezien het oorspronkelijk een huisje was van mijn schoonmoeder, wat we speciaal voor haar gebouwd hebben, is het een huisje eigenlijk met een zit-slaapkamer en een badkamer en een halletje. Dus ja, dat is eigenlijk precies wat bed and breakfast ook inhoudt. Hè? Dat er geen keuken is, zeg maar. Voor haar wie het leefde op het eerste gezicht maar de Aardiek. Wil zij haar leefde beschermen, maar een status? Ik zou zeggen om het te beschermen, om het te behouden zoals het is. He, met de boeren die natuurlijk heel belangrijk zijn. En dat er hier geen bebouwing komt op de plekken hier bijvoorbeeld achter ons huis. Want daar is vroeger wel eens sprake van geweest dat er een heel groot windmolenpark zou komen. Nou, iedereen die ging helemaal uit zijn dak van ellende toen ze dat hoorden. Want dat is echt niet leuk als er hier 22 windmolens achter waren gekomen. Dan is het ook echt geen stiltegebied. Het was dus net tot stiltegebied uitgeroepen. En toen kwam dat bedrijf aankondigen dat ze hier een windmolenpark zouden bouwen. Nou, dat zijn we wel echt even in protest gegaan. De status kan voor economisch voordeel zorgen, zeggen de betinkers. Bijgelijks meer toeristen. Ik weet niet, ik vind al dat er heel veel toeristen hier komen. Want ik merk dat ik krijg mensen uit Zuid-Afrika hier en uit Engeland en uit Duitsland. En ze komen echt overal vandaan. Dus ik vind behoorlijk te veel toerisme. En heel veel fietstoerisme hier. Ik denk wel dat je inspraak moet blijven houden. Dat je een beetje je vinger nog in de pap houdt. Dat denk ik wel. Gaat het goed, schat?
Lucie is kwartlien op een nij trouwd met haar jeugdleefde Herman, dat ze altijd contact mee houden had. Uiteindelijk werden we weer net zo verliefd als toen we 15, 16 waren. Dus dat was wel een cadeautje. Ik had echt niet gedacht dat dat bestond. Daar zijn we ook wel van bewust dat het een heel erg groot cadeau is. Vanaf dag 1 waren Wim en ik verliefd op het beeld. En dat is altijd zo gebleven, dat is ook nooit veranderd. Ik ga nooit meer weg. Met onder leiding van de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed praten we en dan neemt de minister een besluitje door. Morgen het verhaal van een van de ondernemers onder Nijbeldiek. Tsinelien, hier haast elk huishouden een abonnement op de krant. Het Sint-Wurg is dat net meer zo vanzelfsprekend, want het nijs is oeral te vinden op internet. Dus met de kranten en tijdschriften op zoek naar nijwijzen om je te verzinnen met haar artikels. En een van die nieuwe initiatieven is Blendel. Dat is een soort van iTunes voor de journalistiek. En ik praat erover met uw internetzaakkundige Skelte Meijsma. Welkom Skelte. Blendel, dat is een soort van digitale kiosk. Het draait nou om mannen. Ja. Ben je er lid van? Ik ben er lid van, ja. En waarom? Nou, ik vind als internetondernemer moet je lid van zulke dingen zijn. Je moet het volgen en je moet het zien. Het hoeft net te beschutten dat ik een liefhebber ben. Maar ik besjog het wel en ik volg het ik. Heeft u ook kranten thuis? Ik heb kranten thuis, ja. Meerdere mag ik zeggen. En waarom? Ja, een beetje sneu, maar ik vind het altijd nog wel lekker om kranten op tafel te hebben. Ik Ja. heb het vandaag verwachten. Nee, ik net. Maar ja, het is wel zo. Ja. Maar toch zorgen we dat die oplagencijfers, die rennen te bek. Ja. Er moet wat ondien worden. En nou maar we in één keer, als het op een oude kranten komt, maar betellen. Op de Telegraaf maar op bepaalde artikelen betellen. Wat is dat toch? Ja, nou ja, het leuke is van die uitjouwers en met name de mediapartijen, die hebben momenteel stress van yieldvoorziening. Dus ze proberen wat boute manieren om toch nog maar eens wat yield binnen te schrokken. Dat klinkt net te positief. Nee, ik vind het waardeloos. Ik vind het echt een hele slechte oplossing. Omdat eigenlijk, meestal verwacht het weer nog nice gratis te krijgen. Dat is ook zo, want als je op Twitter zoekt of op Facebook, de informatie zit eigenlijk al online. En dan is het nice wat boden wordt in zulke kranten is eigenlijk altijd al achterhellen. En ten tweede vind ik het tussen mier om te verkepen. Dus ik vind eigenlijk ik niks wurg. Nou, laten we dan eerst even de louter kranten erbij pakken. Want Ja. je hebt dan zo'n kwart die een LC Plus. Ja, Dan klopt. kiest het even zien letten. Dit is de plus. Dus just inderdaad is een LC Plus denk je bij staan. Ja. Dan klik je dan op en dan mag je een abonnement nemen. Ja. Waarom werkt dat net? Waarom werkt het net? Nou, eigenlijk heel even. Ja, het werkt het wel, want sommige mensen doen het wel. Alleen nog, dit is een korte termijn. Hierbij showen nou ik nog de zeer agressieve advertentie erop. Dat maakt het ik weer net aangenamer. Dus dat Maar wat kost dit? Dat ik dit nog lezen was, zo'n artikel hoe waar gaat het nou over? Nou, die hebben een maandabonnement bij LC. Dit is de Fietsbrug in Drachten. Ik zie dat dit Game Plus is, maar goed, maak het verder even net uit. Het kost ongeveer €20 per kwartaal volgens mij. En dan heb je dus een Plus-abonnement. En van uw teruit kun je dus extra informatie vinden. Maar ik vind niks frustrerender dat ik denk in de kranten van... oh leuk, ik wil het even lezen. En dan moet ik opeens inloggen en een stap verder, et cetera. En dan denk ik, ja, is dit nou weer de toekomst net aan mat? Maar Blendel, kiest er nou even voorzetten. Ja. Dat is daar zit louter kranten ek bij. Dat is dus... Ja. List al wat uit, want daar moest je het hebben. Waarom is Blendel oors als dit? Nou, Blendel is een concept. Ik zeg net dat dit het concept is. Maar het is een concept wat zei van... wat wij doen is wij bundelen alle kranten aan elkaar. Dus of het nou de NRC, de Telegraaf, de Ljouwerte Kranten... Dagblad van het Noorden. Wij koppelen alles aan elkaar vast. En vanuit daaruit zeggen wij van... alle artikelen kun je lezen. En als je geïnteresseerd bent in Friesland... dan kun je linksbovenin zoeken op artikel. Nou, dan tikst in Friesland... en op dat moment krijg je dus resultaat over al het informatie wat er in alle kranten staat omtrent Friesland. Maar en je mag wel van betalen. Dat hoe hoeft werkt nog het net. dan? Nee, dan moet je eerst lezen, het eerste stukje. Worst ook verder lezen en dan wordt de vraag dus gesteld van... als je dit verder lezen willen, dan kan ik het keepje. Je hebt je eerste artikel gekocht voor 10 eurocent. Nou, Dat komt uit de 2,5 van ons cadeau. Volgende. Dus artikel openen en op dit moment open ik het artikel. FNP blij met Groei Europese Alliantie. Ja, nou, prachtig mooi artikel. Was dat lezen? Nou ja, in dit geval net, maar het gaat even om het voorbeeld. Maar hier betaal ik voor. Als ik nou denk van, dit vind ik niks... of het artikel is net diepgaand genoeg... dan kan ik het dus gewoon weer omplaatsen. En dan is het yield weer om. Dus, Maar dat kan net altijd. nee, Dat kan een klopt. paar keer. Ja, kan een paar keer. Want je mag het net misbruiken.
Maar van de andere kant vind ik voor de kwaliteit, dan kun je artikelen ouwe zijn. Dan denk ik van, goh, is dat net mooi? Want Maar waarom is dit dan beter dan zo'n kranten, zo'n digitale kranten van Louter Kranten of van de Telegraaf? Hè? Want die heeft ook een premium. Nou, ten eerste vind ik het beter dat je alle kranten met elkaar combineren kennen. Dus je kan alle kranten ter wereld zo met die intro. Daar willen ze eigenlijk naartoe. Je kan selecteren op informatie die je zelf hebt willen. En je kan achtergrondinformatie vinden. En ik denk dat achtergrondinformatie, dus eigenlijk onderzoek en extra informatie, kwaliteit, dossiers, daar willen mensen wel geld voor betalen. En dat is geen probleem. Alleen nog regionaal oppervlakkig nice. Ik denk dat zin weer gewoon net meer werkt en daar kun je geen geld meer voor vragen. Dus eigenlijk maar de Louter Kranten, maar net meer geld vragen van wat ze op internet zetten. Nou, in mijn eigen net. Zo moet in mijn eigen oren verdienmodellen bedenken dan deze. Nou, dat is de marketingman. Wat is nevens die een model bij het wolk in? Nou, een van de grappige concepten die heb ik staan is de correspondent. De correspondent heeft een compleet oren filosofie. De correspondent zei het gaat net om het nice, het gaat om de schreeuwer. Nou, en dat is iemand die ik wil volgen, want protocollen die ik lees, dan is eigenlijk de columns en dergelijke. En dan denk je, oh, dat is een leuke schreeuwer, dat is een leuke schreeuwer. Dus wat dost, ik is volle meer vanuit eigenlijk de correspondent, de schreeuwer, die is volgen en daar is ik voor betalen. En wat zij zeggen, goh, wij hebben gewoon goede schreeuwers. En die schreeuwers die bepalen de opinie. Nou, laat eens zien hoe dit werkt. Nou, eigenlijk heel simpel. Dit is de website, ik is lid van worden. Kost €60. Het is van Rob Wijnberg. Wel flink, flinke prijs. Ja, maar je krijgt er ook protokwaliteit voor. En binnen echt goede artikelen. Die met zorgvuldigheid en nou, zo dan binnen tretje en afjouwtjes aan diepgaande informatie. En dat was toch het. Het moet kwalitatief goed wezen, dan willen we ervoor betalen. Ja. Maar een nightje oer iemand die het in een breg opriet, dat vind je wel op een oren. Nou, dat kun je op Twitter vinden, dat kun je op Facebook vinden, dat kun je Maar op... dat heeft net de journalist kreeg. Nee, maar dat is weer dus de discussie. Is wat de journalist kroot, is dat automatisch meer wurg dan wat mensen die erbij binnen schreeuwen of foto's maken. Dat is het vak van een journalist. En dat die journalist hier nou wel een prachtig verhaal bij schreeuwt, dan is dat toch... Dan klopt dat toch? Nou, als er een prachtig verhaal bij schreeuwt, dan ben ik het maar niet eens. Alleen nog probeer die prachtige verhaal maar eens te vinden op internet of het zien we nog in de kranten. Ik vind dat achterwege blijft. Dus als dat de kwaliteitsnorm zou wezen, dan zeg ik ja, hes gelijk. Alleen nog op dit moment is het eigenlijk hetzelfde wat in een Twitterbericht zit. Meestal wil ik steeds vluchtiger nice, hè? Daar kun je net omheen. Alleen nog je ziet wel dat de achtergrond en de jipgang en zulke dingen, die missen gewoon. Oké. Ja. Ik weet net al hoeveel journalisten dat nou aardig vinden, was het zoist. Maar het is een statement. Hij heeft ze daar. Okay. Dit is de zin. Blendel, correspondent. En de matmeester kunt zelf iets zoeken. Helemaal juist. Tieren. Ja, graag gedaan. Ja. Nou, dit wie bient. Je kunt u gewoon vergeten op televisie, maar ook op Facebook en Twitter en op uw internet gewoon van omroepfriesland.nl. Ik wens je voor nou een hele mooie jongen verder.